meisjes van ons land, laat u niet paaien, vat het naaien bij de hand. Het naaien is toch waarlijk goed, het geeft u kost in overvloed. Ja, ook een hele lappe man, oh welke schone zaken. Kom, wil het kiezen, vat de naald maar in de hand. Doet niets verliezen, maar houdt u constant. Hij leert dan zo van onderen op, ja eerst met kleding van een pop. En dan zo voort van stuk, tot gij een kleed kunt maken. Komt gij te trouwen, kies de man die naaien kan. Heel dit onthouden, zij Klaas of Jan. Komt in uw ambacht goed van pas, maakt gij soms eens een jak of jas, of maakt uw man een rok of broek, gij kunt elkaar helpen. Dan wint het naaien voor u een rijkelijk bestaan. Wil het zo draaien, dan zal het wel gaan. Uw man die pikt en steekt maar toe, en gij wordt nooit van naaien moe. Ja, zo vervliegt de tijd dan heen, door het vlug en vlijtig naaien. Schep vreugde in het naaien, jonge meisjes van ons land. Laat u niet paaien, vat het naaien bij de hand. Vat het naaien bij de hand.